Pijprokersclub Stuurop is een pijprokersclub. Liefhebbers die graag een pijp roken, ook in wedstrijdverband, maar ook onderling met elkaar gewoon gezellig 's avonds bezig zijn. En die is opgericht in oktober 1957. Dus wij bestaan al ruim 60 jaar. Onze maandelijkse avonden is puur een stukje gezelligheid. Om met elkaar een pijp te roken, een verschillende tabak te proeven. De een heeft eens een keer die tabak, de andere moet je deze eens even proeven. En gezellig met elkaar te praten. Maar ja, het werd in het werk wel moeilijker. Ja, je kan net overal meer roken. Nou, het werd al wat anti. Ja. Maar ja, als mijn piep is, dan komen ze achter jongen. De vrouw die mij even aan de piep roken. Nou, dat juiste was nooit. Nou. Dat hij net met jongen roken. Nee. Want het roekt lekker. De meesten komen wel op een euro. En als ik ergens ben, ringen ze direct, dan roken ze het wel aan de piep. Ja. Binnen maar z'n vieren. Ja. Dat is een iets clubje. Heel iets clubje. Aantal mensen neemt af. De ouderdom speelt mee. En ja, het grote probleem is om jongeren te krijgen die ook inderdaad gemotiveerd zijn om in clubverband pijp te roken. In 1992, toen ik zo'n beetje het voorzitterschap heb overgenomen, toen waren we nog met man of 15. Ik ben alleen nog bekers van jou? Ja. Ja, je loopt er hier nog van. En de kampioen van Nederland en van België en van wereldkampioen zelfs. Ja, alles is er wat het de hel in is, hij gaat stellen. En wat ken je dan beter dan wat de oren kennen dan? Wat is dat? Zuinig wijze. Heel zuinig. Ja, ik ben natuurtalent erin. Dat kan ik het net verklaren. Ik hoef niet er net voor. U zei die doen het vroeger altijd al. En toen was die wat tevoren. Toen zei hij, maar stoot maar van mij nemen. Nou, en toen ben ik de eerste keer naar Snits geweest, naar de wedstrijd. En ik meen ik al vierde weer of zo vierde. Ja, en toen werd ik verkocht. Nou, ik keep je er eigenlijk, kepen was het tabakspatten mooi, maar het is meer een heesoort is van, ik al eer, hoe heet het, woon, een heesoort. Ja. Als er dan prijzen binnen zit, mooie tabakspat, dan zie ik die eruit. Ja. Maar je mag nog kiezen? Ja, want vroeger werd een soort bekers, maar de laatste jaren niet, de beker wat uit het. En vooral in België, de kreeg hele groot en nou, dat is verschrikkelijk. Ja? Ja. Maartenbroek, zoals blondpotten, zulke grutten, ja. Wedstrijdroken is zo weinig mogelijk roken, maar zorgen dat die blijft branden. Want als een wedstrijdleider denkt van, die pijp die brandt niet meer, dan mag je vragen, wilt u even rook laten zien? En dan moet je dus rook uit je mond laten zien. Als je dat niet kunt laten zien, ben je gedisqualificeerd. Het wereldrecord staat op 3 uur, 33 minuten. Dat is gerookt door een Italiaan. Met 3 gram tabak. Maar wij zitten eigenlijk altijd zo, hè? Ja, een soort... Kijken of ik dat doe. Ja, hè? Ja. Maar het is toch net echt smoken? Nee. Nee, dat Daarom, is ik net. Nee. Anders hou je nog geen 3 uur vol. Nee.